10 uur heen jaren mensen uit verschillende plekken in Friesland, Greensland en Drenthe een hudde kanaal. En gewoon vielen het ek trillion. Het omgie ek de bakkersvrouw voor zijn huis hem net. Nou, ik zit rustig op de bank voor de televisie en in een een hele doffe knal. En mijn eerste gedachte weer, oh, daar valt een van de benen uit bed. Maar ja, ze zijn al wat grutter, dus moest ik zelf ook wel een leidje. Maar ik zit eigenlijk te wachten, want er zijn al 2 bijen boven. Nou, zullen er iemand beneden komen? Zullen er wat vallen wezen? Nou, er gebeurde eigenlijk verder niks. Dus ik heb me bij televisie zien en me er net zo druk op maken verder. Bij de bakkerij water hier door de klant nog nijpraat over de hudde kanaal. Dus ik zit in de keuken en opeens een dikke kanaal. Ik denk, nou wat dit is, ik denk je mij boven wel wat omvallen wezen, hè? Of omvallen, maar toch hè? Echt iets, een kast naar beneden of zo, zangeloos weet ik echt. Maar ja, het zei ze, kijk, het is los en niks, kon gewaar worden. Nevens het ministerie van Defensie is de kanaal veroorzaakt door een F-16 die door de loodsbarrière ging. Er heeft inderdaad gisteren een reguliere avondvliegoefening plaatsgevonden in een oefengebied boven de Noordzee. Met F-16 van de Koninklijke Luchtmacht. En daarbij is, zoals het er nu naar uitziet, een F-16 supersoon of door het geluid heen gegaan, zoals dat ook wel bekend staat. Het is een specifiek gebied voor militaire trainingsvluchten, waar wij manoeuvres, snelheden, hoogtes mogen doen die we al boven land niet mogen doen, maar die wel nodig zijn voor het beoefenen van onze taken. Defensie zei dat het tastien is dat piloten boven de Noordzee door de loodsbarrière gingen. Het hing het van de waarsomstandigheden af of de kanaal onder de verste wal te jaren is.